Er is in Zeeland geen plek meer voor Oekraïense vluchtelingen. Alles zit vol, maar er blijven mensen komen. Mensen die aankomen lopen, mensen die mailen, mensen die bellen. Bewoners van ons die vragen of familieleden mogen komen, buren. En verder in deze uitzending. Vandaal terroriseert winkel. En stop met staalslakken, zeggen gemeenten. Goedenavond. Alle Zeeuwse gemeenten worstelen met overvolle opvangcentra voor Oekraïners. De mensen zitten vaak hutje-mutje op een kamer en dan nog is er geen plek meer over. Hier in opvangcentrum Buitenrust in Middelburg zitten momenteel 55 Oekraïense vluchtelingen. Alle kamers zijn bezet, maar er komen steeds meer vluchtelingen bij. En dat begint een serieus probleem te worden. Het was een tijdje eigenlijk wel heel rustig, eigenlijk begin van dit jaar. Maar de laatste maanden hebben we iedere dag weer mensen die aankomen lopen, mensen die mailen, mensen die bellen. Bewoners van ons die vragen of familieleden mogen komen, buren. Mensen zitten echt in de problemen in Oekraïne op het moment. En daarom krijgt zij van de bewoners regelmatig de vraag of hun gevluchte familieleden ook in het gebouw mogen wonen. Maar daar is eigenlijk geen ruimte voor. Dus dan zeggen we soms, het mag wel, maar dan bij jou op de kamer. En dan worden die vierkante meters nog kleiner, maar dat doen ze vaak wel. Bij deze bewoner is goed te zien dat het vaak passen en meten is voor de Oekraïners. Al zal ze dat zelf niet zeggen. After a little time I live in container area. It's very small room. And here it's like big apartments. Ze heeft de kamer doormidden gesplitst. Hier ziet u de woonkamer en aan de andere kant haar werkruimte en slaapkamer. En de kans is groot dat daar binnenkort iemand bij komt. Kijk, afgelopen dinsdag bijvoorbeeld staat er iemand gewoon bij ons aan de balie met een koffer. En die heeft geen plek. En die zoekt al dagen in Nederland naar een plekje. Nou, dan hebben wij nog een noodkamer. Nou, dat was de allerlaatste kamer die we hadden. En nu zitten we gewoon 100% vol. En ook de nieuwe kamers die momenteel gebouwd worden, zijn alweer vergeven. Kortom, gemeente Middelburg trekt aan de bel. Ja, we trekken allemaal aan de bel. Want kijk, tot een jaar geleden kon je ook nog met andere gemeenten schakelen. Hebben jullie nog een plekje? Kunnen we misschien kijken van, hebben jij 2 mannen, hebben wij 2 vrouwen? Kunnen we dat misschien nog wisselen? Maar er is niks meer te wisselen, de Tetris is vol. De winkel van Geldmaat op de markt in Middelburg wordt al wekenlang geteisterd door één en dezelfde persoon. Automaten zijn al meerdere keren vernield. Er is yoghurt over toetsenborden gesmeerd. De noodknop wordt regelmatig onnodig ingedrukt. En iemand die de boel kwam repareren werd bedreigd met een baksteen. Voor het bedrijf is de maat vol. De winkel is dicht en gaat pas weer open als de dader is gepakt. Een 19-jarige Terneuzenaar is opgepakt in verband met een schietpartij gisteravond. Op de Zuiderparklaan zou iemand vanuit een auto zijn beschoten. Een 20-jarige man, ook uit Terneuzen. Er vielen geen gewonden. Na het incident gingen agenten in kogelwerende vesten op zoek naar de dader. Vlakbij werd een 19-jarige aangehouden. Een volledige stop op het gebruik van staalslakken in de natuur, zowel op het land als in het water. Dat willen alle 13 Zeeuwse gemeenten. En daarom hebben ze het demissionaire kabinet een brief gestuurd met een oproep tot zo'n verbod en een onafhankelijk onderzoek naar de gevolgen van staalslakken. Er moet eerst maar eens wat ons betreft een gedegen onderzoek gaan plaatsvinden. Wat zijn nou de risico's voor de leefomgeving en het milieu? Alle 13 Zeeuwse gemeenten zijn het eens. Stop met het gebruik van staalslakken, ook in het water. Op het land is het nu een jaar lang niet toegestaan om ze te gebruiken op plekken waar direct contact met het materiaal mogelijk is. Zoals fietspaden, wandelpaden of speeltuinen. Maar voor de Zeeuwse gemeente gaat dat niet ver genoeg. Nee, wat ons betreft is dat niet genoeg. Wij vinden ook dat het gebruik van staalslakken in de Ooster- en de Westerschelde niet zou toegepast mogen worden. Doe nou eerst gedegen onderzoek en laat ons weten wat er uit dat gedegen onderzoek komt. En ook onderzoek voor de lange termijn. Dus wat gebeurt er met staalslakken als we het hebben over 30, 40 jaar? Staalslakken zien er zo uit. Het is een materiaal dat overblijft bij de productie van staal. En omdat de overheid ze wil hergebruiken, worden ze vaak ingezet ter versteviging van dijken bijvoorbeeld. Als u ziet liggen, zijn ze vaak te herkennen aan de roestvlekken die erop zitten. En dat is nou precies het probleem. Als staalslakken niet goed afgedekt zijn op het land en in aanraking komen met water, dan kunnen er schadelijke, giftige metalen vrijkomen. In het water, waar staalslakken vaak wel afgedekt zijn, mag het nog wel.
Volgens onderzoek zijn die gevolgen beperkter. Het heeft eigenlijk mee te maken dat in zo'n Oosterschelde water heb je heel veel waterverversing aan de ene kant. Aan de andere kant heb je ook een sterke bufferwerking van het zoute water die er eigenlijk voor zorgt dat die pH niet stijgt. Wij vinden het dan ook wel bijzonder dat er uit het onderzoek is gebleken dat er onder water geen problemen zijn, maar boven water schijnen die problemen er dan wel te zijn. Nou, dat verontrust ons wel een beetje. Ook voor de komende jaren staan er in Zeeland nog projecten op stapel waar eventueel staalslakken gebruikt kunnen worden. Maar hoeveel staalslakken liggen nu in de Ooster- en Westerschelde? Uit documenten blijkt dat het om ongeveer 3,5 miljard kilo gaat, die sinds 2009 zijn gestort. Dat zijn ongeveer 140.000 vrachtwagens gevuld met staalslakken. In eerste instantie was natuurlijk het gebruik van staalslakken gewoon toegestaan, omdat het een bouwstof is die gebruikt mag worden volgens het bouwstoffenbesluit. Dus ja, daar sta ik ook niet van te kijken. Wat niet weet, wat niet deert, zeg ik altijd. Maar nu hebben we andere inzichten. Dan moeten we ook kijken wat we daarmee doen. Als we dat cijfer van die 3,5 miljard kilo verder bekijken, zien we dat de verschillen tussen beide schelders groot zijn. In de Westerschelde ligt ongeveer 1,1 miljard kilo. In de Oosterschelde is dat ongeveer 2,4 miljard kilo. Op de meeste plaatsen zijn staalslakken gebruikt om bijvoorbeeld de dijken te verstevigen. Maar de plaats waar veruit de meeste staalslakken liggen is hier bij de Oosterscheldekering. Daar zijn in de loop der jaren grote gaten in de zeebodem ontstaan door stroming. Die gaten kunnen de kering bedreigen en daarom is hier bijna 2 miljard kilo staalslakken gestort. De Zeeuwse gemeenten willen dus dat dit stopt, zolang er geen onderzoek gedaan is naar de gevolgen op lange termijn. Het aantal Zeeuwse jongeren met een uitkering is het afgelopen jaar toegenomen met ruim 14%. Jongeren onder de 27 verliezen vaak als eerste hun baan als het economisch iets minder gaat. En volgens het UWV speelt ook mee dat veel jongeren flexibele contracten hebben. Die dames die bij de stoffen werken, die zeggen ja, het is een leeg gat. En dat is het zeker. 54 jaar lang stond Arnold Oudse hier voor de bakker in Middelburg met zijn dameskledingkraam. Vandaag zou zijn laatste dag zijn op de weekmarkt, maar zijn kraam stond er nu al niet meer. We hadden geen kleding meer. Het was al helemaal op verleden week. Dus ja, dan moet je wat moet je dan? Moet je hier dan 3 kramen neerzetten? Dat gaat niet, hè? Oudse stopt vanwege gezondheidsproblemen, al is hij ook al 87. Van alle kanten kreeg hij vandaag cadeautjes, ook van trouwe klanten. Ja, we gaan ze echt wel missen. Waar gaat u nu uw kleding kopen? Dat is een goede vraag. Weet u nog niet? Nee, dat weten we nog niet. Ik verveel me niet thuis, hoor. Nee, dat doe ik niet. Maar ik ga zeker de markt missen. Zeker, ja. Er is een streep gezet door de zeezwemtocht van Gert-Jan Nieuwenkamp. De Middelburger zou van Noord-Ierland naar Schotland zwemmen, maar het weer is al de hele week te slecht. Daar gaat je voorbereiding. Dit jaar komt het er niet meer van. Hij hoopt in 2026 wel. Vliegen met een vliegtuig van 80 jaar oud. Daar staat niet iedereen om te springen. Wings to Victory doet het regelmatig bij herdenkingen voor omgekomen vliegeniers tijdens de Tweede Wereldoorlog. Dan gebruiken ze de Hertogin, een 81 jaar oud toestel. Maar een half jaar geleden moest er ineens een noodlanding worden gemaakt. Het was even schrikken in april van dit jaar, toen de Taylorcraft Auster, met als bijnaam de Hertogin, op weg van Brouwershaven voor een herdenkingsvlucht noodgedwongen werd neergezet in een weiland bij Kerkwerve. De motor van het 81-jarige toestel, in eigendom van de stichting Wings to Victory, haperde, maar de piloot wist de grond veilig te bereiken. Dan sta je buiten een vliegveld en dan begint er natuurlijk het een en ander. We konden hem daar niet wegvliegen, dus dat betekent dat we met een groep mensen het hele vliegtuig uit elkaar moeten halen en dan op transport hier uiteindelijk naar vliegveld Zeppen. Dus dat was een behoorlijke onderneming, kan je je voorstellen. Inmiddels hebben de vrijwilligers van Wings to Victory het hele vliegtuig nagekeken en kan het weer gaan deelnemen aan nieuwe herdenkingsvluchten. Waar sommige mensen misschien bedenkingen hebben als het gaat om te vliegen in een meer dan 80 jaar oud vliegtuig, ligt dat voor de mensen van Wings to Victory heel anders. Kijk, voor ons is dit wel heel bijzonder mooi. Je hebt veel meer beleving, gevoel, je ruikt de geur als het ware nog. Dus alleen al om daarmee te vliegen is al een mooi iets, maar ook veel moeilijker als met de tegenwoordige modernere toestellen.
En dat maakt het in deze tijd van technische perfectie een prachtige uitdaging om met een kist als deze de lucht in te gaan. En dat kan wat Van Dijk betreft nog heel lang. Hij is verder in een opmerkelijke staat. Dus het enige waar je op kortere termijn tegenaan zou lopen is bijvoorbeeld een motor die dan weer leeftijd krijgt. Dan moet je daar weer wat mee gaan doen. Maar verder het airframe, zolang we dat goed blijven onderhouden, dan kunnen we daar nog tientallen jaren mee vliegen. Wanneer omgekomen vliegeniers worden herdacht in Zeeland, is de Hertogin een prachtige aanvulling voor zo'n ceremonie. Je kan je voorstellen voor ons een stichting die zich richt op de luchtoorlog. Dan is dit een vliegtuig van de Royal Air Force uit 1944. En je kan daar bij herdenkingen vliegen. Dat is een soort eer die wat de vliegers, ons groepje vliegers, heel graag doet. De Hertogin kan dus de komende jaren weer vanaf Breda Airport herdenkingsvluchten in Zeeland gaan uitvoeren. Een dag met veel bewolking, maar het werd wel vrij warm met 20 tot 22 graden. In de loop van de middag kwam af en toe de zon tevoorschijn. Morgen een echte nazomerdag. Veel zon, af en toe wat sluierwolken en het wordt 25 tot 27 graden. Nog maar even van genieten, want misschien is het wel de laatste dit jaar. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.